Restaurant en sealencentrum Old Dutch in de Westereen had drohend verlet van nieuw personeel. Troch de coronatijd binnen een protte vaste meiwerkers vertrokken. Maar nu corona op zijn retour is en de boekingen zo stadig om binnenkomen, is er aanstaan weer meer werk en personeel nodig. Ik ben natuurlijk net al hier wachten op Old Dutch en dat snappen we helemaal. En dus juist gewoon in de breedte over de hele branche eigenlijk, dat er gewoon een hele protte meestal koos naar voor een andere branche. En die ben net in wat treden waarom. Dus er is krapte. Bij Old Dutch doen ze er via internet en social media alles aan om naar je krijgen binnen te halen. Maar ja, het vak van horeca loopt net als niet. Eigenlijk moeten we misschien in de vacature zetten dat we een ongewoon persoon zitten. In plaats van, want uiteindelijk, je moet het leuk vinden om jongens vrijdag en zaterdag tot laat intiem verbonden hier wat te doen. Intussen is het wel krap aan, want de boekingen van feestjes, partijen en orenzaken zitten weer aardig in de lift. Maar dan moet je dit vanzelfs qua bezetting wel onkennen. Want als dat aan het eind van een simmer net het geval wezen zou, kan dat flinke gevolgen hebben. De consequentie kan wezen dat we op een gegeven moment zeggen, maar die datum is vol, meer doen we net als dat. En dat willen we bijvoorbeeld wel meer capaciteit hebben. Dingen die we dan 2, 3 of 4 jaar in vol gewoon dienen. Dat we nou zeggen van ja, dat kunnen we er even net bij doen. En dat gaat natuurlijk weer tot gevolg dat je uiteindelijk net de omzet draait die je draaien moet. En dat wordt dan later weer een probleem. Een kok, een leerling Jane van het restaurant, mensen in de bediening. Het liep het een hele opjefte om in een kwartskofkwartier het team weer compleet te krijgen. Maar Melle Prins houdt hoop en bloot positief. Ik zei iedere keer gekskeer, dat maar ook zeggen dat we in oktober, november zeggen van nou dat gaan we gewoon, dat gaan we meemaken en dat we later over 3 of 4 of 4 weer er nog een keer om leidje kennen. Zo mag het ook wezen, maar tot die tijd weer net om te leidje. Ja.